Als de 100ste editie van de Tour de France op Corsica van start gaat, zit Pieter Wening thuis voor de televisie op een Harkema. Wening liet de jubileumeditie van de Tour aan hem voorbij gaan. In december had hij in Oelis met de ploegleiding van Orica Green Edge kiezen voor een oorprogramma. Ik ken net alles meedoen. Ik bedoel, ja, de Giro en de Tour nog eens een keer achter van de roer. Het ken wel, maar ik bedoel, dan best naar de Tour best gewoon opbaan, zeg maar. En nou ja, ik mag het hier nog wel eens ergens zoals ik nog heen. Dus het ken net alles mee, meidje. Dus, Het kriebelt net. Nee, ik kan me ook genoeg rijden. Ik kan vaak genoeg rijden. Het is, nee, het is gewoon een wedstrijd. Hè. Het is net leuker als daar onder staat is. Dus nee, het is wel het woord van je verwachten. 5 keer had Pieter Wening de Tour rijden, maar als absoluut hoogtepunt de etappe-oerwinning in Gérardmer. In 2004 drukt Wening zijn chill krekt wat verder over de streek als de Duitser Andreas Kleuden. Het verschil is 4.000ste van een seconde. Het is nog altijd de laatste etappe-oerwinning van een Nederlander. Wening hoopt dit hier op een Nederlands succes en zet zijn yield daarbij in op Liewe Westra. Ik denk van Valjoe, dat is een schitterende tour, denk ik. Normaal na zo'n 8 dagen denk ik dat er al een redelijk klassement zit. En als dan wat achter zit in het klassement, dan kun je in principe alle vrijheid krijgen om er eens een keer in te banen. Zeg maar. Dus nou ja, op zich is het wel een hele mooie tour denk ik, om te zien aansnoen een paar weken. Maar ik van Liewe Westra dus lezen er dus mogelijkheden. En het zou toch wat wezen dat dan, als er weer eens een etappewinnaar is, dat hij dan weer uit Friesland komt. Ja, dat mag eigenlijk wel natuurlijk. Hè. Ik bedoel, maar die had eigenlijk wel in de buurt blijven. Net alleen nog in de Tour had Wening succes hoor. Wening wie ik al eens een keer de rapste in de Giro d'Italia. Als hij nou echt nog een etappe pakt in de Ronde van Spanje, jet hij het aan select zelfskip. Want er zijn maar een paar Nederlanders die een etappe pakt in alle 3 grote rondes. Dat zal dit hier in elk geval net barren, want Wening zit hem in het tweede gedeelte van dit seizoen vooral rugtje op de wat lietsere koersen. Ik richt me dit hier wat meer op de meerdaagse van de weekend, zeg maar. En, de Ronde van Polen, Buggelix. Ronde van Polen en nou ja, daarna de Canadese wedstrijden. Ja, Lombardije, dat zijn wedstrijden waar ik eigenlijk meer om in trekken kom, zeg maar. Dat is echt, dat zijn meer wedstrijden waar mijn parcoursen binnen, zeg maar. Dus ja, ik focus me eigenlijk meer op dat soort wedstrijden die me eigenlijk het beste liggen nou. En in plaats van dat ik oordeel wat wedstrijden rie en vierste volle door. Dus dit is eigenlijk wel, deze onderpak is eigenlijk wel beter zo. Op zo'n 20 juli riet Wening weer een koers, want dan is de Ronde van Polen.